Welkom, leuk dat u kijkt naar Scheldemondig. Vandaag heb ik te gast in mijn studio Gorik Hageman, onderwijsambassadeur van Zeeland, docent Duits aan het Reinaert College in Hulst en ook nog leraar van Zeeland in 2013. Welkom Gorik. Dankjewel. Fijn dat je er bent. Vertel eens even, wie ben jij en waar komt jouw passie voor onderwijs vandaan? Want volgens mij heb je daar iets heel moois over te vertellen. Goh, ja, geboren en getogen in het grensdorp Klingen ben ik intussen alweer 19 jaar geleden in Hulst begonnen als docent Duits. Mijn passie ligt in talen en lesgeven. En dat doe ik dus inderdaad nu al een hele poos. En hoe ben je zo bij dat lesgeven gekomen? Heb jij iemand die jou geïnspireerd heeft om het onderwijs in te gaan? Die geschiedenis gaat nog iets verder terug. Dan spreek ik van een leeftijd van 14, 15 jaar. Toen mijn toenmalige tante was zelf een lesgeefster, weliswaar in Nijmegen, docente Frans en biologie. Heeft tegen mij op haar sterfbed gezegd van, goh, Gorik, het onderwijs dat is echt iets voor jou. Nu moet ik eerlijk zeggen, op 14, 15-jarige leeftijd dacht ik daar nog niet zo over. Maar ik had wel al een passie voor talen. Ik heb talen altijd interessant gevonden, van Frans, Engels, Duits. Ik had ook interesse in al die talen. Was dus nog een moeilijke keuze, uiteindelijk ook. Dus ik ben talen gaan studeren. Maar uiteindelijk is dat hetgeen wat mijn tante toen gezegd heeft tegen mij wel altijd blijven hangen. En ik had het eerst als een plan B opgevat. Maar het is toch heel snel een plan A geworden. En met heel veel plezier nog elke dag. Ja, mooi. Hè? Want je geeft nog steeds les op het Reinaert College in Hulst. In 2013, we gaan even fast forward naar 2013... ben jij uitgeroepen tot beste leraar van Zeeland. Laten we even naar het filmpje kijken. Gorik Hageman, docent Duits op het Reinaert College in Hulst, is de beste leraar van Zeeland geworden. Hij kreeg vandaag de wisselbokaal overhandigd door Jacqueline Lupker, de winnares van vorig jaar. Ja, super blij. Het is echt niet te beschrijven hoe blij we zijn. Zoveel geprobeerd en zoveel gedaan om het te lukken en is het gelukt. We zijn mee begonnen met posters. We zijn begonnen met heel de school. Je kan niet door de school lopen zonder die foto te zien hangen. Dat is echt... En daarna zijn we gaan promoten via WhatsApp, Facebook en mails. En iedereen verwettige vragen om te stemmen. De campagne leverde maar liefst 2300 stemmen op voor Hageman. Ongeveer 300 meer dan voor nummer 2 Erik Bokelaar, biologiedocent van de Negalenia in Middelburg. In totaal kwamen op de PZC-redactie 7000 stemmen binnen. Heel veel leerlingen zeiden dat ik hen altijd positief benaderd heb. En ik vond dat eigenlijk voor mezelf, ja, ik ben wie ik ben. En ik ben nu eenmaal zo. Ik ben voor mijn vak heel erg enthousiast. En het feit dat leerlingen dat nog altijd weten, ook oud-leerlingen, van goh, toen wij bij u in de klas zaten, u was een fijne leraar, we konden alles aan u vragen. En mocht er iets zijn, had u altijd begrip ervoor. Ja, ik vind dat dat een belangrijk item moet zijn. Dat is mij het meeste bijgebleven, dat ik die lijn gewoon moet voortzetten. En dat dat enorm door leerlingen geapprecieerd wordt. Dus. Vader Hageman, een gepensioneerde bakker, kwam vandaag naar het Reinaert College om een zelfgemaakte taart te brengen. Lieve kinderen, ik ben de vader van de beste leraar. Het laatste woord was voor de winnaar zelf. Eigenlijk is dit jullie beker. Want jullie zijn de beste leerlingen van Zeeland. Ik hoor je zeggen in dat filmpje dat je terugkreeg van leerlingen dat je hen zo positief benadert. Wat voor kracht schuilt daarin? Wel, je bent dagelijks met pubers aan de slag. En dat is niet altijd een gemakkelijke leeftijd, zoals velen dat zeggen. En ik denk altijd, of mijn manier om les te geven, om met de leerlingen om te gaan, is hen positief proberen te benaderen en ook met heel veel respect. Want als je het respect wil van die leerling, zal je eerst moeten beginnen met respect van de leerling te krijgen door aandacht te hebben, door met hen te spreken, wat speelt er bij hen. En als je daartoe kunt doordringen, dat is het moment dat leerlingen inderdaad ook voor jou heel veel dingen gaan doen. Ik krijg nog altijd kippenvel
van dat moment. Ik was in eerste instantie sowieso gewoon vereerd dat ik genomineerd werd. Dat was mijn toenmalige mentorklas, had mij opgegeven. Dat vond ik eigenlijk al het mooiste moment. Dat kinderen daar bewust extra moeite voor gaan doen om jou op te geven. Toen kwam dan het moment dat ik bij de 5 genomineerden zat. En wat er toen allemaal gebeurd is, dat is echt fantastisch. Dat vrijwillig leerlingen alle mogelijke moeite deden. Filmpjes zijn er opgenomen, er zijn acties, er zijn zelfs gedichten opgedragen in de aula. Om dan die wedstrijd te winnen. En dan het moment als het zover is, ja, was toch echt wel een kippenvelmoment. Dat geloof ik. Ja. Dat geloof ik. Want dat deed ook dat vertel je, dat het heel veel met je gedaan heeft. Dat je eigenlijk door de leerlingen bent uitgeroepen als beste leraar van Zeeland. Ik kan me voorstellen dat je toen je daar stond op dat podium, dat je toen zoiets had van, dit is gewoon een magisch moment. Ja. Ik heb ook wel gezegd, meen ik me zo te herinneren, het is jullie prijs. Het is niet mijn prijs. Ik ben heel blij dat ik hier sta. Ik ben echt vereerd dat jullie mij daartoe gekozen hebben. Maar zij hebben het wel gedaan. En ook dat is weer zo een stukje van, het is niet ik versus nee, wij. En dat vind ik ook altijd een belangrijke. Net zo goed in lessen nog altijd. Ik probeer ook altijd leerlingen te betrekken. Als er keuzes moeten gemaakt worden of als het met hen iets minder gaat, ga ermee in gesprek. Je krijgt er zoveel van terug, van die kinderen. Ja, en dan kon je ook zeggen, het gaat om dat respect. Hè? En eigenlijk gaat respect en vertrouwen gaan eigenlijk hand in hand. Hè? Dus op het moment dat je respect geeft, hè, dat begint dan bij zelf het respect geven aan die pubers, krijg je ook weer vanzelf dat respect terug. En dan ontstaat er een basis van vertrouwen. Hè? En op die basis kun je dan weer verder samen dingen doen en leren en onderzoeken. Hoe is het met... spelen ouders daarin ook nog een bepaalde rol? En zie je daar in die 20 jaar dat je voor de klas staat ook nog een ontwikkeling op dat gebied? De ouders spelen een belangrijke rol in dat opzicht dat op het moment dat leerlingen met problemen zitten, dat ze thuis ook terecht moeten komen. En dat kan soms persoonlijke problemen zijn, maar dat kan net zo goed leergebonden zijn. En ik denk op het moment dat het even minder gaat met een leerling, is ook juist belangrijk om die ouders erbij te betrekken. Zeker de pubers, want nu hebben we het de hele tijd over de pubers, maar goed. Ja. Leerlingen komen niet altijd met bepaalde problemen bij hun ouders en komen soms met hun probleem op school. Ja. Of vice versa. En het is belangrijk om ook gewoon het gesprek te durven aangaan met de ouders en te kijken van, goh, wat is er hier nu eigenlijk aan de hand? Waar kunnen we elkaar helpen? Want dat is ook nog wel eens een belangrijke, wat vergeten worden. Nee, we zijn er gewoon om elkaar te helpen. Tuurlijk. En met uiteindelijk als gemeenschappelijk goed en gemeenschappelijk uitgangspunt, wat is het beste voor deze leerling? Ja, inderdaad, mooi. Ik heb gezien dat er een initiatief is vanuit het Zeeuwse onderwijs, lesgeven in Zeeland. Misschien kun je daar iets meer over vertellen? Lesgeven in Zeeland is ontstaan uit een subsidieaanvraag, de regionale aanpak. Lerarentekort was het in eerste instantie, intussen is het regionale aanpak personeelstekort. En vanaf dat initiatief eigenlijk ontstaan is, pleiten we ervoor om zoveel mogelijk krachten te bundelen. Wat we al heel snel ontdekten toen dat we in Zeeland gingen kijken, wat is er hier nu eigenlijk op onderwijsgebied allemaal? Wat gebeurt er hier allemaal? Wat leeft er al? Merkten dat er heel veel mooie initiatieven waren, alleen altijd, en nu gebruik ik even een Duits woord, vereinzeld. Ieder deed zo zijn eigen dingetje. En wij proberen dat met het platform Lesgeven in Zeeland veel meer te bundelen. Want, en daar geloof ik ook oprecht in, de kracht zit hem in het bundelen van ideeën, van meningen en zo. Op het moment dat je mensen samenzet, groeien er weer nieuwe dingen. En dat geldt ook eigenlijk voor het onderwijs. Ik wil dit weer even aan elkaar koppelen. Ja. Als je met leerlingen samen projecten oppakt, groeien er ook dingen. Ik leer ook nog elke dag bij. Ja. Maar in dit geval is het dus voor Zeeland. Met dat lesgeven in Zeeland proberen we de mooie baan in het onderwijs positief in de picture te zetten. En ook gewoon te kijken hoe kunnen we samen
bepaalde dingen aanpakken om het lerarentekort aan te pakken, maar net zo goed de professionalisering van het onderwijs samen op te pakken. Ja, mooi. Mooi initiatief en ik denk ook dat het belangrijk is om inderdaad te kijken van wat is er al, wat werkt al, wat kunnen we samen doen. Het 1 in 1 is 3 verhaal in plaats van dat iedereen op zijn eigen eilandje van allerlei fantastische ideeën zit te bedenken. Hè. Laten we kijken van waar kunnen we dan dingen samenvoegen ook om te kijken van hoe je gewoon handiger en praktischer dingen kan organiseren. Even terugblikkend op de hele coronaperiode. Wat voor effect heeft de coronaperiode op jullie onderwijs gehad? Een immens effect op het onderwijs. Hè. En ik denk dat de coronaperiode zit erop. Maar ik denk dat de effecten ervan nog wel iets langer blijven na-ebben. In eerste instantie hebben we ons weer nieuw moeten uitvinden. De digitale sprong, zoals ze dat noemen, die is er keihard aangekomen. Iedereen moest schakelen. Van de jongste docent die er al iets meer gewapend voor was dan de oude rot in het vak, om het even zo te noemen. We moesten allemaal digitaal en via Teams en noem maar op. Dat is allemaal met horten en stoten gelukt. Dat was echt een huzarenstukje om dat voor elkaar te krijgen. Maar nu pas zie je eigenlijk ook wat de effecten zijn op die kinderen die noodgedwongen uit hun structuur gehaald werden en thuis neergezet werden achter hun laptopje als ze al geluk hadden. Soms was het gewoon achter een smartphone. En de boodschap, dat zit toch ook altijd een stuk in het onderwijs, er moet iets van kennis overgedragen worden, is gewoon niet altijd aangekomen. En je kan dat ook geen van de partijen verwijten. Want het is moeilijk aan de kant van de leraren, want dat waren we totaal niet gewoon. Maar net zo goed voor die leerlingen. Heel veel leerlingen hebben gewoon die structuur van een school, van een dag samen met je vrienden in de schoolbanken zitten, maar ook die pauzes samen beleven en zo. Dat hebben ze nodig. Ja. En dat was er niet. Nee. En hoe zie je dat voor je komende tijd om daarin een inhaalslag te maken? Wat voor initiatieven hebben jullie daarin ontplooid? Je merkt dat heel veel scholen ingezet hebben om te kijken, waar zitten de achterstanden? En B, wat kunnen we er aan doen? Hè? De NPO-gelden, waarschijnlijk wel bekend, brengen daar op dit moment zeker mogelijkheden voor scholen. Daar wordt ook echt wel op ingezet om te kijken, zitten er bijvoorbeeld achterstanden bij Nederlands, zitten er achterstanden bij wiskunde. Als je met die leerlingen in gesprek gaat, wat wij ook bewust gedaan hebben, en net zo goed de ouders, om terug op de ouders te komen, dan merk je dat daar de spannende dingen zitten. De taalvaardigheid, de leesvaardigheid is wat achteruit gegaan. En de wiskunde, dat vinden ze gewoon moeilijk. Dat is nu zo'n typisch vak waar dat je eigenlijk die structuur moet hebben. Het moet echt schematisch op bord uitgelegd worden om mee te zijn in het verhaal. Ja. En dat is veel moeilijker om dat thuis voor elkaar te krijgen. Ja. Hopen we, ze zijn nu wel verlengd, de NPO-gelden, dat inderdaad nog wel de komende jaren ook mogelijk is. Want het is leuk om in één keer een zak geld te krijgen. Dan moet je iets gaan opzetten. Ja. Maar het is ook de bedoeling eigenlijk dat je het kunt borgen. Tuurlijk, ja. Nou ja, en het krijgt nog een staartje. Hè? Dus je kan niet zeggen van iets wat een probleem wat zo gigantisch, het heeft zoveel gigantisch impact gehad op onze hele maatschappij, op ons schoolsysteem. Dat hebben we niet in 2 jaar opgelost. Dus in die zin is het fijn dat die gelden wat verlengd zijn. En dat we aan het kijken zijn van oké, wat kunnen we nog meer doen om te kijken hoe we ze zo effectief mogelijk in kunnen zetten. Ja. En ik benader nu eigenlijk nog leerachterstanden, omdat daar het meeste naar gekeken wordt. Ja. Maar die sociaal-emotionele component, die mogen we zeker niet vergeten, want die zal nog eens zo belangrijk zijn dan eigenlijk het stukje van leerachterstanden. Leerachterstanden is aan zich gemakkelijk te zien. Je maakt een formatieve toets, het gaat wat minder, daar moeten we bijspijkeren. Ja. Maar dat sociaal-emotionele, hopelijk verliezen we dat niet uit het oog. Ja. Hoe zie je dat voor je als je kijkt naar de HZ? Hè? Ik heb je horen zeggen in een uitzending van, hoe heet dat ook alweer? De recap van lesgeven. De recap van het Zeeuwse onderwijs. November 2021 was dat. Zeg je van de HZ hoort weer bij de beste opleidingen van Nederland. Nou, dat is natuurlijk fantastisch. Daar ben ik ook trots op. Ja, dat geloof ik. Wat hebben jullie gedaan om die HZ weer een boost te geven?
Ja, kijk, het onderwijs is, en dat is altijd eigen aan het onderwijs, is altijd aan het vernieuwen. Het mooie aan de HZ en in dit verhaal de lerarenopleiding is de persoonlijke kant, vind ik zelf wel. Dat is niet alleen de leerlingen ervaren dat zo, maar de studenten zelf op de HZ zien dat ook altijd als, ik word daar niet als een nummer gezien, maar als iemand waar echt mee in gesprek gegaan wordt. En zij leggen nu de nadruk met een opleidingsschool Zuidwest op ook zoveel mogelijk leren in de praktijk. Belangrijk is die basis, die moet je inderdaad op de schoolbanken, in dit geval de hogeschool, krijgen. Ja. Maar die praktijk, die finesses van hoe dat je moet lesgeven, hoe dat je met leerlingen moet omgaan en zo, dat is toch echt iets wat je in de praktijk moet leren. En vanaf nu gaan de studenten ook, eigenlijk bijna vanaf dag 1, laat ik het dan week 1 noemen, zijn ze op een basisschool, gaan ze ermee aan de slag, kijken ze hoe dat kinderen zich gedragen, gaan alle stiekem een beetje aan de slag. Nou, ik vind het ideaal dat ze niet wachten tot jaar 3, 4 om stages te gaan doen, maar direct in die praktijk. Ja. Met de voeten in de aarde, bij wijze van spreken. En dan vast kilometers maken. Hè? Dus net als met je rijbewijs halen, dat je eigenlijk pas leert autorijden als je je rijbewijs hebt, om het maar even zo te zeggen. Klopt. En dat geldt natuurlijk voor het lesgeven ook. Hè? Je loopt natuurlijk tegen allerlei dingen aan als je in de praktijk aan het werk gaat. En dat zijn heel vaak dingen die je niet op de opleiding in eerste instantie meteen aangeboden krijgt. Nee. Dus hoe ziet dat er dan uit op het moment dat studenten dan terugkomen op de opleiding met dingen waar ze tegenaan lopen? Hoe wordt dat opgepakt? Nou, een van de projecten waar we nu mee bezig zijn, ook binnen lesgeven in Zeeland, is dus in de inductie. En daarbij is het eigenlijk zo dat als je eenmaal als student afstudeert, dat je eigenlijk nog door een school en de opleiding zelf begeleid wordt. De eerste 2, 3 jaren dat je zelf de eerste stappen echt effectief op een school maakt. En ik denk dat dat juist heel erg belangrijk is. Want ja, in stages leer je veel en op je opleiding krijg je veel theorie van hoe dat het zou moeten, maar hetgeen wat je net zelf aangeeft, dan loop je toch weer tegen nieuwe dingen aan. Hoe moet ik daarmee aan de slag gaan? Nou, als je daar weer terug mee naar je opleiding kunt, met degenen die jou begeleid hebben, die ook weer tips kunnen meegeven of nascholingen kunnen aanbieden. Ik denk dat het ook belangrijk is, en ik denk dat het ook belangrijk is om op in te zetten op momenten dat je soms ziet hoeveel uitval er is in de eerste jaren dat mensen effectief voor de klas gaan staan. Ja. Ik denk dat dat een hele belangrijke is om juist die mensen ook erbij te houden, om hen gemotiveerd te houden, maar ook een beetje gewapend voor die eerste jaren. Het is iets waar je door moet. Ja. Ja. En de ene gaat het iets vlekkelozer dan de andere. Ja. Maar als het eenmaal in jouw bloed zit en het is jouw passie, al is het een vak waar ik dan van spreek op een middelbare school, of je wil juf of meester worden, dan komt het wel goed. Ja, dan komt het zeker goed. Ze noemen dat ook wel de inductiefase, hè? Als je de eerste 3 jaar van je carrière, als je het onderwijs ingaat. Hierin zie ik ook wel een belangrijke verantwoordelijkheid liggen bij de besturen, hè? Als werkgevers van mensen die pas afgestudeerd zijn. En dan heb ik het echt over een stuk werkgeluk. En daar zei je ook iets over in Dit was het Zeeuwse Onderwijs, aflevering november 2021. Hoe zie jij dat stukje werkgeluk als je er kijkt naar wat dat doet met mensen? Ja, werkgeluk. Dat is, hoe definieer je werkgeluk? Hè? Ik denk, en dat geldt niet alleen voor het onderwijs, ik denk dat dat voor veel andere bedrijven ook geldt. Een stukje vertrouwen, denk ik dat dat is. Merken dat je gewaardeerd wordt, hetgeen wat je doet op school. Je komt altijd met nieuwe ideeën aan, word je gezien. En ik denk ook wel het samenwerken. Hè. Ondanks het feit dat er nog wel eens gezegd wordt van een docent die van zodra hij zijn deur dicht doet, dan is dat zijn heiligdom. Nee, de passie, het leuke zit om met collega's aan projecten te werken, daar samen mee aan de slag te gaan. En ook wel dat stukje waardering te krijgen van een directie die ziet van, waar zijn jullie mee bezig? En ook een beetje eigenaarschap wel krijgen. Ik denk dat dat is, als je zelf dingen kan ontwikkelen binnen de kaders die jou gegeven wordt. En dan kom ik eigenlijk al direct op mijn derde puntje. Ik denk dat het wel belangrijk is dat het duidelijke kaders moeten zijn waarbinnen je werkt, maar liefst met de mensen op de werkvloer deze kaders samenstellen.
Ik denk dat dat enorm bijdraagt aan werkgeluk. En het zit hem ook soms in de kleine details. Hè. Het moet niet alleen over werk gaan. Je mag ook wel eens een keer over iets anders praten op een vrijdagavond na de lessen. Dat hoort er ook bij. En dus een keer samen een biertje drinken, bijvoorbeeld. Ja, zeker. Stel dat je vanaf morgen het hele onderwijs totaal zelf zou mogen vormgeven. Hoe zou dat er dan volgens jou uitzien, Gorik? Dat klinkt als de nieuwe onderwijsinnovatie. En ik denk dat er eigenlijk een beetje de crux in het verhaal zit. Onderwijs is steeds aan het innoveren. Maar ik denk dat je eigenlijk een beetje terug moet om te gaan borgen wat is nu eigenlijk je basis. En dat is een keer even goed neerzetten. Want telkens het vernieuwende zorgt altijd ook weer terug voor een stukje onrust. Zowel binnen scholen als eigenlijk ook bij leerlingen. Die zijn zelf ook gebaat bij structuur. Dus ik zou eigenlijk uitgaan eerder van begin eens even met je core business. Zet dat goed neer. En werk dan verder een concept uit met het publiek dat je voor je neus hebt. En dat kan verschillend zijn per school, per afdeling. Ik denk dat dat wel belangrijk is. Zo zit ik eigenlijk in mijn eigen lessen ook wel in elkaar. De leerlingen waar ik nu mee aan de slag ben in het 4e en het 5e jaar, ze zitten alle twee in een project. Alle twee in een verschillend project. Maar de basis is eigenlijk intussen al gelegd. Ik ben ervan overtuigd dat hetgeen wat ze nodig hebben aan woordenschat, aan grammatica en zo, dat ze dat nu hebben. En vervolgens kan ik eens een keer op een andere manier aan de slag gaan. Ja. Dus als dat de kern van mijn boodschap zou zijn, dan zou ik zeggen, kijk wat je heel goed doet, borg dat, zet dat goed neer en ga dan verder kijken. Ja. En het vraagt ook iets van mensen, hè? Om eigenlijk datgene wat je al doet en wat werkt, ik hoor je zeggen van dat moeten we borgen, dat is inderdaad ook wel een beetje onderwijs-eigen. Hè? Ik merk dat het een beetje zo, volgens mij zo'n periode tussen de 7 en de 10 jaar. En dan roept er weer iemand, jongens, we moeten allemaal naar links. En dan rollen we met z'n allen naar links. En dan roept er iemand van, nee, we moeten niet naar links. We moeten met z'n allen weer naar rechts. En zo heb je altijd van die golfbewegingen. Het zijn inderdaad golfbewegingen, en inderdaad. Dan is het... En dan ook niet van het is ook zo extreem vaak, heb ik het idee. Is dat in het middelbaar onderwijs ook zo? Ja, dat merken we toch wel inderdaad. Ja. Dan zijn er vernieuwende concepten en dan moet inderdaad in één keer iedereen mee. En dan merk je zo, maar dat hebben we, als je natuurlijk al iets langer meegaat in het onderwijs, dat hebben we 10 jaar geleden eigenlijk ook alles een keer meegemaakt. En toen zijn we weer naar iets anders gemoeten. Ja. Het blijft wel belangrijk. Ik zeg niet dat het onderwijs niet moet innoveren. Je ziet het gewoon aan de maatschappij ook. Er verandert heel veel in een snel treintempo. Het onderwijs kan niet achterblijven. Maar ik ben ervan overtuigd dat je niet in één keer de boeg helemaal moet omgooien. Ja, dan raak je mensen kwijt, heb ik het idee. Ja. En het is wel handig als je inderdaad mensen mee hebt in de ontwikkelingen. Hè? Niet elke verandering hoeft een verbetering te zijn. Maar het is wel inderdaad handig om te kijken van als we dan toch dingen in beweging gaan zetten, hoe krijgen we dan iedereen mee in dit verhaal? In plaats van dat je te hard vooruit gaat hollen en de helft van de mensen die achterblijft en die niet weet hoe of wat. Wat ik wel grappig vond is om te horen. We hebben Belgische minister van Onderwijs Ben Wijts en onze eigen onderwijsministers Robert Dijkgraaf en Dennis Wiersma. Die hebben allebei een totaal andere visie op de opleidingen. Als je kijkt naar, ik heb horen waaien van dat ze de toelatingseisen bij ons in Nederland willen verlagen. Ja. En in België wilden ze juist verhogen. Ja. Nou, volgens mij is er aan beide kanten niet zo heel erg positief gereageerd op beide voorstellen. Hoe zie jij dat? Ook daar een beetje lastig. Hè. In eerste instantie wil ik er al eigenlijk op aandringen. Ze zouden eigenlijk eens wat meer met elkaar in gesprek moeten gaan. Ik nodig ze bij deze ook alle twee uit. In Zeeland, dat ligt mooi in het midden, om eens samen in gesprek te gaan. Want ze zitten aan beide kanten van de grens, zitten ze het nieuwe wiel uit te vinden. Ze zitten natuurlijk alle twee met een groot probleem. Het lerarentekort in Nederland. Daar riepen ze het al eerder, is intussen in Vlaanderen, het onderwijs is een Vlaamse bevoegdheid, net zo groot en al groter. Dus nu worden er heel veel ad hoc beslissingen genomen, omdat ze merken van we moeten hier echt iets mee gaan doen.
Ik ga mijn oordeel moeilijk zeggen van de lerarenopleiding moet aan de ene kant het moet strenger worden en aan de andere kant het moet minder streng worden. Ik denk wel dat het nog altijd belangrijk is dat je kwalitatief genoeg aanbiedt. En dat klopt inderdaad wel. Je kan zeggen, ja, iedereen kan wel lesgeven, maar dat is niet waar. En als je zomaar voor de klas gaat staan en je hebt eigenlijk te weinig bagage, uiteindelijk kom je jezelf tegen. Want die kinderen kan je niet alles wijsmaken. En dat zijn de eerste die jou doorhebben. Ja, je lacht er inderdaad niet om, maar dat is... Het is zo, ja. Dus de kwaliteit op de lerarenopleidingen vind ik wel belangrijk. Om nu de eisen er naartoe strenger te maken, dat vind ik niet. Maar ik vind dat de begeleiding binnen de lerarenopleiding ook gewoon nog wat beter kan. Ja. Ja, om ze inderdaad, ik noem dat set it up voor succes. Dat ze eigenlijk al vanaf dag 1 meegenomen worden in het verhaal van hoe en wat heb ik nodig om een goede docent te worden. En wil niet zeggen dat mensen die bijvoorbeeld vanaf een mbo-opleiding instromen dat niet zouden kunnen. Bevoegdheid is geen bekwaamheid en andersom. Maar je kan wel zeggen, je moet ergens beginnen om die kwaliteitseisen te kunnen waarborgen. En ik geloof er ook in dat als je echt het gevoel hebt van ik wil een docent worden of een leraar of een juf of meester op de basisschool en je hebt echt die intrinsieke motivatie om er alles aan te doen om een diploma te halen, dan gaat dat lukken. En dan heb je ook echt hele passievolle mensen voor de klas staan. Want dat is toch wat je ieder kind gunt, dat ze docenten hebben die bevlogen lesgeven en die vanuit hun eigen ervaringen hun kennis overdragen en die bezig zijn met respect, vertrouwen, sociaal-emotionele vaardigheden. Het is het allemaal. Het is niet alleen maar een kennisoverdrachtsinstituut. Het is zoveel meer dan dat, het onderwijs. Ja, een stukje kansengelijkheid hoor ik daar eigenlijk ook in. Als ik kijk naar sommige leerlingen waar ik echt trots op ben, die ergens in een basiskader begonnen zijn en zo helemaal opgeklommen en zelfs uiteindelijk met een VWO-diploma bij ons op school buiten gewandeld zijn. Dat vind ik schitterend. Waar zit het hem in? In de passie, in de gedrevenheid, in hetgeen wat je wil bereiken. Ja. Dus ergens starten is ook altijd een momentopname. Het mooie daaraan is dat die groeikansen blijven bestaan. Ja. En dat is net hetzelfde voor mensen die het onderwijs in willen gaan. En daar vind ik dat het onderwijs en het beleid rond het onderwijs nog wel een paar dingen kan veranderen. In dat opzicht... Ik denk 2-3 jaar geleden werd in Nederland geroepen de zijinstromers die gaan ons lerarenprobleem oplossen. We hebben genoeg mensen die richting het onderwijs willen gaan. Maar op het moment dat ze dat dan wilden doen, want er was eigenlijk best veel interesse, ook in Zeeland, dan was dat toch nog blijkbaar een heel ingewikkeld verhaal. En moesten er toch nog extra studies gedaan worden en zo. En daarbij is het wel belangrijk dat ook beleidsmatiger gekeken moet worden. Ik geloof daar heilig in. Mensen die heel erg goed zijn in hun beroep, die kennis hebben op een andere manier vergaard en daar bijvoorbeeld ook een koppeling mee zien in het onderwijs, dat zijn ook mensen met een passie. Om die passie weer over te brengen op die leerlingen. Zeker. Maar je moet ze wel goed begeleiden. Ja. Want je kan niet zeggen van oké, goed, je kan het leuk uitleggen. Ga nu maar even voor de klas staan. Nee, dat is toch weer een ander verhaal. Het is een vak apart. Het is een vak apart. En ik heb het ook wel vaker meegemaakt inderdaad met mijn eigen docenten. Dat het hebben van kennis is één ding. Maar het doseren en het overbrengen van die kennis met een passie en een enthousiasme om ook dat daadwerkelijk het over te kunnen brengen aan de leerlingen, dat is echt een vak apart. Dus ik denk dat we in het onderwijs nog heel veel mooi werk te doen hebben. Jouw boodschap is helder, Gorik. Meer krachten en expertise bundelen in Zeeland. Kijken waar we elkaar kunnen versterken. Samenwerkingsverbanden creëren. Samen aan het lerarentekort werken. De lijntjes met de opleidingscentra kort houden. Zodat we echt kunnen leren van de praktijk. Van wat werkt er nou in de praktijk en hoe kunnen we dat beter aansluiten op of eigenlijk hoe kan de opleiding beter aansluiten op de praktijk. Je hebt ons ook vanuit je eigen passie laten zien en voelen en ervaren hoe mooi ons onderwijsvak is. Dus ik wil je heel erg hartelijk bedanken voor dit interview. Ik hoop dat heel veel mensen geïnspireerd zijn geraakt door het verhaal van Gorik.
We hebben nog heel veel te doen in onderwijsland. Bij deze de uitnodiging aan onze beide ministers van Onderwijs in België en Nederland om eens met elkaar om de tafel te gaan zitten om te kijken, jongens, wat kunnen we samen doen om lerarentekort aan te pakken en om mensen de opleiding te laten doen, want het is een prachtig vak. Dus nogmaals hoor ik hartelijk dank. Graag gedaan. Beste kijkers, ik wil jullie ook hartstikke bedanken voor het kijken naar deze uitzending van Scheldemondig en heel graag tot een volgende keer.